er nog post? Post? Is er post? Ja. Waar zo dan? Post. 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 Post? Heb jij een brief gekregen? Die. Oh, van wie? Van wie is de brief? Is de brief van oma? Oma. Oh, en heeft oma wat geschreven? Lieve Krijn. Is opa. Opa, oh, had opa ook wat geschreven?